We zijn hier in de buurtschap Oventje, of op het Oventje, zoals men dat hier ter plekke zegt, als inwoners zijnde. De buurtschap Oventje ligt bij het dorp Zeeland in de gemeente Landert, zoals we hier zien. Wat onze stelling is, dat wij hebben ontdekt dat buurtschappen zoals het Oventje niet in adresbestanden voorkomen als plaatsnaam. Dit Oventje ligt voor de post in Zeeland. Men krijgt hierdoor aangeleerd dat te zeggen dat men in Zeeland woont. Waardoor plaatsnamen zoals deze in het dagelijks spraakgebruik uitsterven. Wij vinden dat jammer. Frank van den Hoven is helemaal gek van topografie. Samen met anderen is hij vanaf 2008 alle 6000 plaatsen in Nederland, van hoofdstad tot kleinste buurtschap, aan het inventariseren op een speciaal opgezette website. Ook is er een zogenaamde rode lijst samengesteld. Hierop staan zo'n 200 dorpjes en buurtschappen die in zijn ogen bedreigd worden. Enerzijds plaatsen die echt bedreigd worden in de zin van opgeslokt door steden en dergelijke, uitbreidende stedenbouw, verstedelijking. Maar ook heel veel plaatsen die, dat noemen wij bedreiging van de identiteit, die gewoon niet genoemd blijken te worden, die niet in atlassen blijken te staan, die of zelfs helemaal geen plaatsnaamborden hebben, of niet in adresbestanden zoals het postcodeboek voorkomen als plaatsnamen. Dus plaatsnamen die verdwijnen uit het spraakgebruik. Ik woon hier ruim 38 jaar. Ja. En als mensen aan u vragen waar u woont, wat zegt u dan? In Zeeland, op het Oventje. Meteen erachteraan. Maar Zeeland staat vooraan? Ja, wij zijn duidelijk onderdeel van het dorp Zeeland. Hè? Wij wonen gewoon in Zeeland. Door het ontbreken van een eigen postcode zal volgens Van den Hoven de identiteit van het Oventje langzaamaan verloren gaan. En dat is jammer, zegt hij. Als klein jongetje reed ik al door het land en dan had ik al die kleine plaatsen, dat vond ik al fascinerend. Kleine plaatsjes die geen kerk hebben en waar dan toch een plaatsnaambordje stond en die kennelijk ook een geschiedenis hebben. En heeft het zin om je daar zeg maar voor sterk te maken, ervoor op te komen? Ja, ik vind van wel. Want de drijfveer die er bij mij vooral achter zit, is dat kleine plaatsen vergeten worden, in de vergetelheid dreigen te raken, uit het dagelijkse spraakgebruik verdwijnen. En grote plaatsen worden steeds groter en kleine plaatsen die dreigen opgeslokt te worden door steden, dat is nog tot daar en toe, dat voorkom je natuurlijk niet. Maar de kleine plaatsen die er nog zijn, laten we daar zuinig op zijn, laten we dat koesteren. Waar gaan we nu naartoe? Als volgende plaats gaan we nu naar Heeswijk-Dinter of Heeswijk en Dinter, daar zijn we nog niet helemaal uit. Waar woont u? Ik woon in Heeswijk. Niet in Dinter? Nee. Ik woon in Heeswijk. Of Heeswijk-Dinter? Mag ook. Wij vragen ons af waar we nu zijn. Is dit nu Heeswijk? Is dit nu Dinter? Is dit Heeswijk-Dinter? Wij weten het niet. Hier in de buurt staan richting borden Heeswijk-Dinter. En als je ter plekke aankomt rijden, staat er welkom in Heeswijk. Ik heb een bedrijf ook. Daar staat Heeswijk-Dinter op. En ik woon in Heeswijk. Maar is het nou Heeswijk? Is het nou Dinter? Is het nou Heeswijk-Dinter? Dat is natuurlijk de vraag. Voor de postadressen bestaan de plaatsen Heeswijk en Dinter niet. Terwijl ter plekke dat wel degelijk nog steeds leeft. En gewoon volgens ons vergeten is om die twee dorpen, Heeswijk en Dinter, als aparte dorpen, dus plaatsnamen voor de adresbestanden, aan te melden. En dat vinden wij jammer, dat op die manier die dorpen uit het spraakgebruik verdwenen zijn.